Hui is een van de schönste dagen, een fantastische dag. Tenminste, dat vind ik dat. Hui vangen we af bij de Grundschule van Cornelie Münster. Over, na het dansen samen met de kinderen, doen ze vol met poefelen en schnuitzingerlaten. Gewoon over Durchreizen naar Orken. Maar zo weit is het nog niet. Als de route van de Limburgse vastelovend dragen via de kindercarnaval een bijzonder warm hart toe. Daarom zijn vier alle paar jaar een gewild veiling-item tijdens het Ierenroodschala voor de Wingbulen. Manslui met een groot vastelovend hart en een dikke buis kunnen doorproberen om een plaatje voor in de dag te bemachtigen op de shoot. En die dag is Hui. En zo sleten dus bij het ontbijt twee bijzondere sponsoren van het Heerlentje Kindervastelovend af. We hebben twee gasten aan boord. Welkom Jos, welkom Hans. Door Jos is het nou niet meer leuk, voor Hans wel. Geniet van deze dag. En laat het gewoon over ik heen komen. Om gewoon in de dag mee te maken, de shooten aan te mogen veulen. Nou, een warm welkom door alle bemanningsleden worden ook deze eendagsgasten op gepaste wijze gedubt. Aan de doop best er namelijk geen shooterman. Ja! Welkom aan boord. Ja, dat is misschien wel de properste en makkelijkste manier om een keer met de blauw shoot met de kinderen te gaan. Maar er zijn nog meer meneren. En die meneren, die wil ik je vandaag vertellen. Afgelopen maandag en dinsdag heb ik al verteld over de duip, de kapitein en het ketelbinkie. Ook die twee zijn als oud-stadsprinsen van Heerlen gastbemanningsleden van de shoot. De kapitein, tweedejaars, het ketelbinkie, eerstejaarsgast. Daarom wordt de laatste gedubt samen met eerstejaarsgast Pieter. Voor de derde keer ging er met oud-stadsprins en kapitein van de 68e tocht, matroos Joris Oberendorf. En voor de tweede keer, maar net hingeree, matroos Paul Mullenaars. Alle vijf hadden ze daarvoor moeten solliciteren, middels een nette brief in het hele blad, gericht aan de secretaris van de shoot. Die brief moet dan wel voor de 1 april in ons bezit zijn, wil ze kans maken om het jaar daarna met de tocht mee te kunnen gaan. En die procedure is voor iedereen gelijk. Of ze nu het hele of het verder komt, of ze nu voor de eerste keer met wilt, of voor de vierde keer. Iedereen die 4 keer hingeree gekozen is om mee te gaan, mag zich vanaf dat moment vast bemanningslid van het gilde blauw shoot nemen. Ook dan pas kiest hij een officiële functie op de shoot en stemrecht tijdens de besloten jaarsvergadering per dag nog helemaal vaststadig. Voor sollicitanten van de eerstvolgende tocht is dat misschien wel de meest spannende dag van het jaar. Want belt er of belt er niet? Dat is de vraag. Kiest de dag de voorzitter van het gilde aan de telefoon, dan is het jaar daarna erbij. Zo niet, dan mogen ze het jaar erop opnieuw proberen. Het laatste type gast is de politieke verstekeling. Zich alvast opmakend voor dat onherroepelijke moment waar ze de macht voor 3 dagen af moeten staan aan de stadsprins van Heerlen, duiken ze op de donderdag voor de vastelovend geer onder in het carnavalsgeweld dat zich wie en om de shoot afspeelt. Gedubt zijn die even nog nooit. Maar wat, nee dit is. Ondertussen van 4 deurig nog hulpen. Naar de Brands in Wielder en naar het Narreland. Ad, daar gewoon niet aan. Dit is de laatste zin, nu stopt de plaats.